Middag. Vanmiddag praten we met Margarethe Lauwers, hoofd van het cultuurprogramma van de Gay Games. Hi Margarethe, wat kan je me vertellen over het culturele programma van de Games? Alles. Wat wil je weten? Nou, laten we beginnen met het gedeelte wat er in museums en galeries gaat plaatsvinden. In musea en galeries gaan ongeveer 40 tentoonstellingen plaatsvinden. Die zijn door die musea en galeries zelf georganiseerd. En die sluiten allemaal op een of andere manier aan bij de Gay Games. Dus dat is een heel divers, breed programma wat daar getoond wordt. Allemaal in Amsterdam? Allemaal in Amsterdam. De Gay Games spelen zich vrijwel helemaal in Amsterdam af. Op ons zwemprogramma na, dat gaat in Amersfoort in het zwembad gehouden worden. Oké, het volgende wat ik hier zie is het Korenfestival. Wat houdt dat in? Korenfestival is een onderdeel van ons deelnemersprogramma. Het cultuurprogramma heeft een pijler die zich vooral richt op bezoekers. Daar horen de musea en de galeries met hun tentoonstellingen bij. En we hebben een pijler die zich richt op deelnemers. Het Korenfestival, daar kun je dus deelnemer van worden. Als je zingt en met je koor naar Amsterdam wil komen, dan schrijf je je in als deelnemer. En ja, dan ga je 3 dagen lang dat festival vullen met een aantal andere koren uit de wereld. En dan wordt er bijvoorbeeld ook in de arena gezongen bij de opening of de sluiting? Het Koorfestival, zijn vaste stek is het Concertgebouw. Op woensdag en op vrijdag gaan zij daar in blokken, hebben wij dat genoemd. In combinaties met al die andere koren gaan ze steeds optredens verzorgen. Op donderdagmiddag gaan alle koren de stad in. En dan gaan zij op kleine pleintjes, grotere pleintjes, kleine a cappella uitvoeringen verzorgen. Leuk. Oké, het volgende, het Vrouwenfestival. We zitten nu in de Melkweg hier. En ik heb net gehoord dat het hier gaat plaatsvinden. Wat kan je erover vertellen? Het Vrouwenfestival is ook een 3-daags gebeuren. Wat door de Melkweg is georganiseerd. Die hebben ook een lange traditie in het organiseren van vrouwenfestivals. En dat is een programma wat bestaat uit theatershows, dans, muziek. En op vrijdagavond een groot officieel lesbian gay games party gebeuren. En dat wordt dus van woensdag, donderdag en vrijdagavonden gehouden in de Melkweg. Oké, ik heb hier nog iets gelezen dat het als thema androgynie heeft. Ja, dat klopt. De Melkweg Galerie doet ook, dat is bijvoorbeeld een locatie weer bij ons in dat tentoonstellingsprogramma. Die laat een fototentoonstelling zien rondom datzelfde thema. En androgynie, dat loopt eigenlijk als een rode draad door hun 3-daagse programmering heen. Dus laat ik zeggen, daar worden optredens verzorgd op theatergebied die dat als onderwerp hebben. Leuk. Nou, dan kom ik aan het Open Air Filmfestival. Wat kan je daarover zeggen? Nou, dan kan ik je wel bijna een primeur geven, geloof ik. Ja. Yeah. Door een paar films te noemen. Het Open Air Filmfestival dat gaat plaatsvinden op de Nieuwmarkt. Van zondagavond tot en met vrijdagavond. 'S Avonds rond de klok van 10 uur, op het moment dat de zon onder is. Hè, want daar hebben we natuurlijk rekening mee te houden. En wij wilden graag dat er goede films, waarin dan dit keer homo jongens, mannen, lesbo vrouwen, meisjes de hoofdrollen vervulden. Maar dat het films zouden zijn, ja, waar je gewoon met plezier naar kijkt. Of ze nog eens gaat herkijken als je ze al een keer gezien had. Het zijn dus 6 films, allemaal van de laatste 3 jaar, uit de laatste 3 jaar gemaakt. Elke avond een film. Ingewikkelde zin die ik daar maakte. Het komt erop neer, opnieuw, iedere avond 1 goede film. 3 films, in 3 films spelen vrouwen de hoofdrol, in 3 films spelen mannen de hoofdrol. Het zijn films waarvan wij zeggen, die behoren tot de interessantste, de leukste, de beste, de ontroerendste die de afgelopen jaren verschenen zijn.
En dan staan er allemaal stoeltjes of mensen moeten blijven staan? Mensen kunnen blijven staan als ze dat prettig vinden. Mensen kunnen ook gewoon gaan zitten. Op de grond? Op de grond kan ook, maar in ieder geval komt er ook een tribune te staan. Want overdag vindt op de Nieuwmarkt sportdemonstraties, wat praat ik ingewikkeld? Kunnen we dat eruit snijden? 'S Middags vinden overdag demonstraties van sporten plaats. Op een grote houten vloer. En daar staat ook een tribune. En die tribune wordt 's avonds door ons gebruikt bij het filmfestival. Oké, en dan het Storytelling Festival. Wat betekent dat? Storytelling Festival is een festival wat ook 3 avonden in beslag neemt. Die gaan plaatsvinden in de Rode Hoed. Dat houdt in dat mensen, zelf homoseksueel, gaan praten over hoe zij hun coming-out beleefd hebben. Maar omdat het mensen zijn die allemaal uit andere culturen, zoals wij dat dan noemen, afkomstig zijn dat vaak verhalen die ofwel verder van ons afstaan doordat ze zich afspelen in een land waar homoseksualiteit bijvoorbeeld nog zelfs levensgevaarlijk is om daarvoor uit te komen. Of juist hele hilarische verhalen omdat ze tegen de verwachtingen helemaal niet problematisch van aard blijken te zijn. Het is een heel divers spectrum eigenlijk wat er geboden wordt, maar het zijn allemaal persoonlijke verhalen van mensen. Die 3 avonden staan alle 3 in het teken van een bepaald continent. Dus je hebt het hier volgens mij keurig op een rijtje staan. Er is een avond die heet Out of Africa. Dat ligt voor de hand natuurlijk. Dat gaat met name. Komen daar dus mensen die uit Afrika afkomstig zijn. Er is een avond Amor Natural. Dat zijn mensen afkomstig uit de Zuid-Amerikaanse cultuur. En er is nog een avond Go East die zich op het Aziatische en Oost-Europese gedeelte van de wereld concentreert. Dat worden avonden trouwens waar de verhalen van die mensen gelardeerd worden met muzikale en andersoortige intermezzi. Dus er wordt ook tussendoor een dansvoorstellingje gegeven. Maar alles sluit aan in de sfeer van de cultuur van die avond. En daar kunnen mensen gewoon naartoe, 's avonds? Kunnen mensen gewoon naartoe. Weliswaar tegen betaling van een kaartje, want je moet toegang betalen. Weet je hoeveel het is? Ja, de toegang voor het Storytelling Festival is, dacht ik, als ik het uit mijn hoofd doe, 15 gulden. Maar dat kun je ook bij ons ticketcenter allemaal navragen. Het is wel zo dat niet al onze activiteiten, bijvoorbeeld het filmfestival waar je net naar vroeg, dat is gratis toegankelijk. Dus we hebben zowel een mix tussen dingen waar je geld voor moet betalen als dingen die gewoon openbaar toegankelijk zijn, vrij. Oké, we gaan verder met het Community Art Program. Daar kan je ook iets over vertellen, heb ik begrepen. Ja, want dat is nog steeds cultuur. Dat is dus, toen ik straks zei, het cultuurprogramma heeft 2 pijlers. De deelnemerspijler die heeft als een soort overkoepelende naam Community Art meegekregen. En dat bestaat uit 3 onderdelen. Het eerste is Koorfestival, waar we het straks al over gehad hebben. Het tweede zijn marching bands. Dat zijn muzikanten die hopelijk harde muziek gaan maken op straat. En het derde onderdeel van ons deelnemersprogramma, dat zijn art projects. Dat zijn projecten waar mensen met een beeldende kunst of een theaterachtergrond zich voor inschrijven om gedurende die week actief te worden binnen een bepaalde workshop die een bepaald thema heeft. Nou, als laatste dan de losse theater- en muziekvoorstellingen. Nog een toevoeging? Laatste toevoeging die ik kan maken. Veel dingen zijn ook al uit de pers en uit de bladen bekend. We hebben voorstellingen, theatervoorstellingen, zowel in Carré als in de Stad Schouwburg als in het Trusttheater. Maar daarnaast hebben we ook nog maar onlangs binnengekregen in onze programmering 2 concerten waar muziek juist de hoofdmoot vormt. Het ene is op woensdagavond 5 augustus een concert van een early music ensemble. Dat gaat plaatsvinden in de Doopsgezinde Kerk. En ik denk dat dat een heel speciaal concert wordt. Dat is muziek uit late middeleeuwen en renaissance die
voor een speciaal voor de Gay Games samengesteld ensemble gebracht wordt. Dat zijn allemaal beroepsmuzici die gespecialiseerd zijn in het uitvoeren van die muziek. Dus ik denk dat dat gewoon een heel mooi concert wordt. Daarnaast is er door het Operacentrum wordt er een première gebracht. En dat gaat gebeuren in Felix Meritus. En dat wordt een opera op muziek, een soort kleine opera. Ja, daar is een woord voor waar ik nu zo snel niet op kan komen. Nou, dat haal ik een volgende keer in. Maar het wordt een kleine opera waar een componist muziek heeft gemaakt op een aantal kwatrijnen van Jacob Israël de Haan. Jacob Israël de Haan, dat is vast bekend. Dat is de man. Pijpenlijntjes, maar hij heeft ook gezorgd dat die regel die op het homomonument staat, hè, naar vriendschap zulke mateloos verlangen, dat is een regel uit een gedicht van hem. En die regel van het homomonument is weer de basis geweest voor het motto van onze Gay Games, namelijk Friendship through Culture and Sports. Dat woord friendship, dat komt eigenlijk van Jacob Israël de Haan. Nou, die man die heeft een aantal prachtige kwatrijnen geschreven. En daar worden een aantal uitgekozen die op muziek zijn gezet. En die worden dan gebracht. En dat gaat dus in Felix gebeuren. 3 avonden. Ik dacht te beginnen op donderdagavond in die week. Oké, nou, even om af te sluiten. Ga je zelf ook nog meedoen? Nee, daar heb ik geen tijd voor. Ik ben gewoon in dienst die week. Je werkt? Ik denk dat ik toch wel 20 uur per dag moet werken, ja. Nou, heel veel plezier in ieder geval. Maar ik ga wel dingen bezoeken natuurlijk. Ik wil in ieder geval de onderdelen van het cultuurprogramma minstens 1 keer bezocht hebben. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Meijer 2000 with Eddie Woods in front of Café Meijer on what's the day? June 9th. June 9th. Yeah. Second Tuesday in the month. Second Tuesday of the month. And this is the last of the season. Last of the season? The third season. The final literary evening of the third season. But have you is this the last one for you? Complete? It's the last one for me as an organizer. I've been doing it for 3 years. Hi, Adam. They're coming from all over town as usual. It started in November of 1995, right? Right. Just to fill you in, at the time I was living over there, Goudsbloemstraat 132. And I used to come here occasionally and have a drink. And then one night, a couple of people were reading some poems and someone suggested, let's have a literary evening next Tuesday. So we did but it. You're responsible for organizing the thing for the 3 years. For the 3 years. And who is it? Ben helps you? Ben does the presenting. Yeah. Right. He's the MC. Right. He started off. And there's some mysterious. That's mysterious. That's William Levy. William Levy. Mysterious guy sneaking in. Mm. But the how much has it grown? I mean, it's grown quite a bit, hasn't it? Yeah, it has. It started off with about 25 people came. And then the following first Tuesday of the month was December 12th, 1995. And that was, hi Adam. You brought my bottle? No, I have to fill it for my baby. Okay. You really... Oh, good. I'm all dressed up. It's a dress-up affair tonight. It's the last one. Okay. The second one on December 12th, 1995, was Frank Sinatra's 80th birthday. Right. So I made a whole thing about that. Hi, Lenny. How is it? It's her first time reading here. I performed with her some years ago at another place. But where will you go on from here? Are you going to do something and go on from here, or are you just taking a break? This will continue. Ben will continue it? Ben will continue doing the presenting. But you have the contacts for all the people. I am going to help out with the organizing for the September one, which is when it comes back after the... Has it grown with not just a population of people coming, but has it grown with poets? Oh, yeah. And the quality of the poetry? Do you invite a variety of people, whether published, unpublished, and whether street poets or whether somebody with high standards with their poetry, right? You get a complete variety. I get a complete variety, and I don't look at what they're going to do beforehand. I try to balance it as far as language goes. Right. I suggest that people who want to do something here
come at least one time to watch it go down, because it can be a tough audience. It's not your typical, let's be quiet poetry crowd, as you know. And too many beers and they get unfriendly. Well, sometimes they're very. I mean, actually, the audience has been getting better. Right. They've been getting more used to the fact that this is something you're supposed to pay attention to. But now and then there's still fights, like we had, early on when someone punched someone else out for applauding too loudly. At the appropriate or inappropriate time? Well, Yoka Caviar had just finished her reading, and someone was, and someone else said, "Oh, you're hurting my ear," and blah blah blah, and some swore it fechtig, I think is how it was written up. They had a little a drunken there was also altercation. Yeah. two ladies. Right, and that even made it more exciting. But, what also gave it some popularity was being written up in the press. Right. In September of '96, there was a rather lengthy article, a column, as it happened, in the Volkskrant. And more recently, there's been a piece in the Outkrant. There's been something in Het Parool. Right, in the Outkrant I saw. Yes, Celine had her picture in there. Yes, that's right. Yeah. And as well as there's been little snippets on television, particularly also it was on Mystere at the time of Allen Ginsberg. Right. And then I was interviewed afterward because I knew Allen. Right, I was with you on that one. You were, right. Yeah, cool. And like that, and it's been a lot of fun. But what about your work? I mean, do you work in a disciplined way, or do you work in an inspired way, or is What do you mean, my writing? Yeah, I mean, do you work every morning? Do you work on poems for a long period of time, or do they These days, no. These days, because I have so many different things that I have to do just to keep head above water and what have you, and being in rather uncertain personal circumstances, and have been for a few years. There have been periods where I've worked in this very disciplined manner, up at a certain time, sit in front of the typewriter, and so on. At that time, I was writing more prose and more sustained prose. These days, it's, I work I'm doing something almost always, but not at the same times and not in the regular way. Will you be doing some more readings and be free from organizing things? You will remember the roses, not the tulips from Amsterdam, but the roses. Thank you, dear. Will you be doing some other readings around, and without having to organize as much now? I hope so. Hi, Xavier. I thought you lost it. You were lost. I'm never lost. a little in disguise, but never lost. Okay. Ladies and gentlemen of television, Xavier Hollander. Yes. That's the smallest television. Well, we'll fit though. you in. It'll work. We'll fit you in on the whole thing. And she's reading tonight. You'll see. All right, as you can see, it's like pretty spontaneous. People walk up, they play, they walk in and out of it's the same way that's walking in and out of the camera is the same way they walk in and out of the bar. Okay, this is Eddie Woods, and Andrea puts on the camera, and this is for the Mystere 2000. Thanks a lot. Welkom bij de poëzieavonden boven het biljart. The poetry evenings above the billiard. Is that good English? Thank you. Why not? I don't need to hear you. We have two sets. We have got a lot of people tonight. We hebben heel veel mensen vanavond. Ik moet u zeggen... Maar niet te veel. Voor de mensen... Sorry. Niet te veel. Could you be quiet, please? Thank you. Commentary. Thank you. It's like Roland Garros, Wimbledon, etc. The World Championships, football, etc., etc. But tonight we are going to do poetry and some singing. Say, a time will come. No more problems to be solved. Everything will be arranged up to each single frameable detail. And all that one might have won and done, and merry spirits again have changed, just to learn how to fight and fail. This time at hand, clockwise, countering questions, reaching out to be boring and lame. It will take command, closets committing to sections, in stores stuck in the frame game. This is from a journal, from a small piece from Zanzibar. The sky surrendered, longing and suffering.
Maybe the rains wash away the memory. Maybe they wash only enough to remember. The flood of time takes your days and toys with their direction. Standing firm on shifting tide, whispering in faith, mumbling in silence. Smiling to the saints and sinners who hold you through the double cross of ideal dreams, and letting loose those conquerors of grand ideals. This is a little different. Darling, do not regret our surrender. We resist wars and die for principles. For now, we give up our shadows for the light of a full moon. We move away from the conflicts of desperate memories and draw ourselves closer to the flesh of spring's promise. We scent the air with flower blossom of perfumed skin. We lose our reservations under the invitation of a smile, and our hearts flutter with excitement. Your breast and inner thigh find a language without words. My body and heart speak loudly in the silence. The seasons melt and blend into one fragrance as fountains spray their waters in slow motion, turning into rainbows of imagination. As the sun rolls through the clouds, in and out of heaven with each breath, the gods give their blessing for these willing moments without time. This is the last one. This is reflections and digressions on a rainy Tuesday. I've never read great literature, I think. I've read a few books recommended. Some underground, some overground, read till my eyes went round and round. Once read the phone bill in Dutch. I was moved. It was impressive. I thought, once is enough, I'll remember this. I've listened to Beethoven and liked Mozart sonatas, and have seen James Booker play piano in New Orleans, with his eye patch and crazed look, somewhere between heaven and the gutter. Shared some Class A stuff with him a few times. He was a hungry user and died pitiful in a hospital waiting room. I've never seen one of those sappy, poetic sunsets you sometimes hear about from unpoetic people. But I threw up on the beach once when I was a kid, and that was colorful. I've never seen a love story end happily, but I once kissed a girl I liked and went down on her in the movies. She lost her knickers at the pause. She said she'd like to fuck Juliette Binoche. I knew all things worked out equal, because I did too. And not to worry about love anymore. I've never seen a supermodel naked in the flesh or painted a museum-quality picture. In my fantasy, I buggered them all and painted like Renoir. It's good to dream. And still, I've never seen anything as beautiful as the day I woke up and realized I didn't need anything to numb me or stimulate me to face the day. And life is good today. Yes. All up for Monica Hanks. En zie ze nog een Some say goodbye, some say hello. Some don't say anything. With this poem I say hello to my brother I regained with the death of my mother. Okay, maar dat gaat dan meinen Bruder. Es begann mit dem sterbenden Vater. Er machte von uns einstürzende Altbauten. Mutters Tod reinkarnierte dann aufs Neue eine alte Liebe, so alt und so natürlich wie der Tod und das Leben selbst. Die Liebe zur Familie, wie ein Kindertraum, erwachten wir. Erstaunen schlich in unser Leben. Du erzählst vom incestuösen Spiegel deiner ersten Ehe. Ich fragte mich, ob auf keiner der von mir Auserwählten ein Opfer ist von meiner Suche nach dem verlorenen Vater. Du, ein stattlicher Mann, ein Vater selbst jetzt. Ich, eine ungebeugte Frau, zumindest innerlich gehe ich gerade. Auch Mutter, eine ewige Geschichte. Das haben die beiden Alten uns dann doch noch mitgegeben. Mein Bruder, ich liebe dich von ganzem Herzen. Auch ich könnte mich in dich verlieben, wäre ich eine Fremde. Du bist ein guter Mann.
Liefde is niet stoer en soms hard als een kei. En niet sentimenteel. Kijk naar een boom, bochten gewrongen, oud en toch heel. De boom blijft een levende droom. Spoken van skeletten brengen kinderen geen fruit. Bloedig moet het wezen zijn. Ik ben wees, het niets te vrezen. Jonge gedachten scheppen vrijende dromen, vertelt de schoonheid van oude bomen. Liefde stroomt, ik ben niet vrij van jouw verstaan, dat we nestelen als wat er zit aan een oude boom staan. Pieter Boskma. Dit is een gedicht waarschijnlijk speciaal gekend. Er komt iets Amerikaans in voor. We liepen in de schepen door het Vondelpark. Je zei niet veel. Je dacht nog aan Amerika, Sedona, Arizona. Dat worden kathedralen door God zelf neergezet. Toen er nog sprake was van bladstil en lang geleden. En ik dacht aan sequoia's, zeehonden in de branding. Het witte dekbed van de mist die aankroop uit het blauwe west. En waarom dus Maria diezelfde kleren droeg. Je begreep het wel, maar zocht nog naar een trefpunt in New Mexico. Vanwege de visioenen van een dronken indiaan die op een avond zomaar voor je tafel had gestaan. Alles is peyote, zei je bij het weidje aangekomen, waar een ezel en een lama samen waren losgelaten. Heilige dieren blijven voor elkaar een droom. En je loste op in de schaduw van die droom. Sandy days. Across the evening sky, all the birds are leaving. I wonder how they know it's time for them to go. Before the winter fire, I will still be dreaming. I do not have time, for who knows where the time goes? Who knows where the time goes? Like Clinton, Bill Bellini. Greeted with bells. A poem from a book called Billy's Holiday. It's called 4th and 15. It's rather complicated. I think only an American would understand what 4th and 15 means. It has to do with American football. It means having a penalty, you kind of way back, and you kind of can't mitigate. It's kind of trying to